Rotterdammers zijn gek van hun stad en hebben die stad het liefst de hele dag om zich heen. Maar hoe doe je dat nu als je bijvoorbeeld in Brussel werkt, in het Europees Parlement? De Rotterdamse VVD-europarlementariër Caroline Nachtegaal heeft wel een oplossing. Zij heeft haar saaie werkkamer even wat gerestyled. Ik kreeg deze mooie post in het Europees Parlement voor de VVD. Maar de kamer was echt gigantisch saai. Wit, grote witte muren. Dus ik dacht, volgens mij kan deze kamer wel wat Rotterdam gebruiken. Dus ik heb een oproep gedaan via social media en via de krant aan Rotterdamse kunstenaars om hier hun werk tentoon te stellen. En dat is natuurlijk hartstikke leuk, want ik ontvang hier ongelooflijk veel politici, andere gasten. Dus op deze manier laat ik zien wat Rotterdam te bieden heeft. Schilderijen genoeg, maar wat er nu nog mist is de dichtkunst. En ook daar is een oplossing voor. Ja, ik heb Derek Otte benaderd. Die heb ik vorig jaar op 4 mei een prachtig gedicht horen opzeggen in de Laurenskerk. Tijdens dodenherdenking en ik heb hem benaderd. Wil jij een mooi gedicht maken voor hier op de gang in het Europese parlement? En dat is hij aan het doen. Oh jee. Nou ja, gaat goed. Ik heb een gedicht gemaakt van 4 regels over Europa en de gedachte die daar voor mij achter zit. En ik hoop dat mensen het mooi gaan vinden. Hey, echte verf. Is dat van die verf die er nooit meer afgaat? Dit is echt verf die er nooit meer afgaat. Dus ik hoop echt niet dat we hier problemen mee krijgen, uiteindelijk. Nee, ik denk dat het alleen maar goed is, toch? Wij zijn dan toch al bij. Toen ik gevraagd werd, vond ik het hartstikke tof. Een stukje Rotterdam, buiten Rotterdam. Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik vrij weinig met politiek in het algemeen heb. En daarom ook niet met de VVD. Met partijpolitiek. Dus dat staat er voor mij los van. En het is natuurlijk een grote eer om op die manier eigenlijk je stad over de landsgrenzen te vertegenwoordigen. Ja, dit is natuurlijk echt waanzinnig. Precies wat ik had gehoopt. En ik hoop gewoon dat dit ook heel veel mensen die hier langskomen gewoon even stilstaan en denken, wauw, Derek Otte, Rotterdam.